Welkom KREEFT mensen, het is de maand van juli. In de maand van juli, het gaat over de natuur, volmacht van abundance, intuition. De intuition wordt heel sterk in de maand van mei. Daarbij met intuition nummer 22, jullie hebben duality, jullie werken aan de frequency of 22 in deze maand. En intuition is luisteren naar je inner self, luisteren naar je onbewustheid, wat je voelt. Je voelt iets dat is niet goed, geloof daarin, omdat normaal, het is je onbewustheid te maken wakker te iets dat je bent niet van... weet je, mensen kunnen iets achter je rug doen en dan je intuïtie is zoiets, ga daar niet, ga niet uit met die mensen omdat ze hebben geen goede bedoeling voor jou, oké? En dat is wat komt op. Dus de kleur oranje is best wel positief. Dan we hebben 74 groen, natuur. En met de energie van de natuur, wat hebben wij hier met de energie van natuur? Is dat het is over rijkdom, volmacht, groen, is about de gezondheid. En ik zie dat heel veel van jullie KREEFT gaat echt wat doen surrounding je gezondheid, oké? Je begint de maand met verdriet. Heel veel van jullie KREEFT mensen, heel veel verdriet, omdat iets komt uit. KREEFT vrouwen, iets komt uit over u en je partner. Dat heeft mee te maken met geld, verdriet over geld met u en je partner. Moeilijkheid voor een vriend of een kennis, nou recognize dat een situation is now over. Ik zie dat sommige van jullie KREEFT recognize en zit als kennis te steunen, omdat deze kennis is nou van op de hoogte en recognize dat daar is een einde to some sort of a connection, liefde connection. En ik zie voor sommige van jullie is dat sommige van jullie KREEFT komen achter dat een connection of van een vriend of een kennis. Of ik ken dat sommige van jullie was in een relatie en je komt achter, je voelt zoiets als, there was a derde partij in die relatie en je hebt daar weg van gestopt, oké? Je zit jezelf te beschermen. Een groep van buitenlandse mensen is nu onder een groot onderzoek surrounding heel veel geld. Deze groep van buitenlandse mensen is geplaatst op een lijst waar some sort of onderzoek met de belasting, omdat hier de hoog is de energie van de belasting, dat zit een groep van buitenlandse zakenman om some sort of belastingfraud of zo om uit te zoeken, oké? Dan in het huis van geld. In het huis van geld, dat was diefstal van heel veel geld. Mensen komen achter wat de tweeling hebben in het verleden gedaan. KREEFT dat is getrouwd met de tweeling of een ram, is in financiële problemen en dat kost je relatie heel veel druk op je relatie, oké? In het huis van de relatie, huwelijk, in je huis KREEFT, daar zit die energie, in het huis van de KREEFT zit de energie van de liefde in de verkeer, beoordeling over heel veel geld. Heel veel van jullie KREEFT van je partner is in some sort of a financiële weer. Oké, dat is niet goed. Dus wees voorzichtig. Omdat mens is nou van op de hoogte, mensen recognize wat is gebeurd. Some sort of problemen, beoordeling, ja, moeilijkheid, financiële moeilijkheid. Moeilijkheid met je financiële status. Heel veel van jullie KREEFT dat is getrouwd, have some sort of a financial problematic situatie. Mensen nou recognize geen succes voor een vriend of een kennis. Deze friend of kennis, some sort of a relatie is now over. Ja, en voor sommige van jullie KREEFT geen succes. Deze vriend, geen succes. Deze vriend now recognize dat een situatie is echt now behind, oké? Dan zien wij een situatie waar een tweeling, mensen recognize dat een tweeling is, zoals jullie KREEFT is in some sort of a relatie,
of connection met de tweeling. Misschien woon je met de tweeling. Deze tweeling is en heb een onder liefde gevonden. Oké. Deze tweeling, ja, het is echt een tweeling. Die hebben een onder liefde buiten de deur gevonden. Boosheid. Heel veel conflicts in de huwelijk. Heel veel conflicts in de huwelijks. Mensen dat is getrouwd, kan samenleven. 10, 20 jaar heel veel ruzie. In de achterhuis, daar is die energie van de ziekte van je ouders. Of de ziekte, sommige van jullie kunnen best achterkomen en krijgen nieuws dat u bent ziek of je ouders zijn ziek. Oké. So dit is de situatie van de dokter. Nieuws van de dokter over je moeder of je vader, want je vader is ook hier. Voor sommige van jullie is je moeder, voor sommige van jullie is je vader. Oké, nieuws van de dokter over zijn gezondheid. Omdat de energie van de natuur. Dat betekent dat wanneer je bent ziek, je lichaam gaat niet op een natuurmanier om dezelfde genezen. Dus dat is een van de situaties. En het kan u, je partner of u en je familie. Oké. Dus some sort of informatie komt uit over de dokter. Oké. En over de dokter, over communicatie van dat komt in over de gezondheid van jezelf, je partner of je ouders. Oké. Dan als we bekijken die energie van de twee van staven. De twee van staven heeft mee te maken met, and there is a ram, a young ram. There is problematic situaties surrounding a young ram. Misschien dat is je kind, misschien dat is iemand dat is connect met jullie familielid of zo, of een groep van zakenman is onder some soort van onderzoek voor belastingfraude. Dat komt uit. Jullie gaan iets daarover horen. Is zoiets als die hebben geld parkeer in het buitenland. Dat was niet opgegeven. Dat soort van situatie. Hier zien wij een situatie waar je krijgt nieuws over een jong ram lief boodschatten. Een jong ram lief boodschatten. Some sort of nieuws. Dus dit zeg ik dat misschien is een kind of een familielid of dat soort van ding. Maar deze person is in some sort of a probleem. In een onderplaats en onder city of zo. Oké. Vooruitgaan naar ergens anders. Momenteel voor jullie kreeft en een ramli of boodschatten zit niet zo goed. Misschien is je ouders, maar zoals als deze persoon gaat zeggen, kreeft, ik heb je hulp nodig om dat zo. Dat soort van situatie. Nou, in de health house is de house van een groep van mensen. This is the energy of the 10 van chalice in de omgekeer. Er is iets dat is boven water gekomen over een familie. En hoeveel geld een familie in het verleden heeft geconsecreerd. Nou, er is iets aan de hand met de luchtsein mensen en jullie kreeft, de tweeling en de waterman. Nou, waterman, this is some sort of an override institution dat kunnen achterkomen dat jullie kreeft van je familie kunnen geld uit krijgen. Dat was niet bestand voor jullie kreeft. En dit komt uit. Want je ziet, dus is de raad van fortune. En de raad van fortune is over jullie kreeft en een family. Dat heeft mee te maken met some sort of a financial instability waar jullie kreeft moet deze family even terugbetalen voor some sort of a schade of daden. Oké, family can have dat karmatic debt. Zo noemen ze het. Karmatic debt. Dus er is echt some sort of a karmatic debt in de family dat jullie kreeft moeten best wel gaan oplossen. Positive energy, als je bent op zoek naar werk. Positive energy komt op, good news.
surrounding a house, a bank, a financial situatie. De energie van de rechter. En met dus energie van de rechter, dan heb je echt mee te maken met some sort of a new start. New stability. Maar dit is voor een vis. Dus als jullie kreeft gaan scheiden van een vis of zo, een vis krijgt some sort of a new start. Omdat de rechter gaat stevig in zijn schoenen staan. Zodra deze vis krijgt een nieuwe start. Dus kreeft, wees voorzichtig. Dit is een karma tussen u en een vis. Een vis staat steviger in zijn schoenen over jullie kreeft voor iets dat is gedaan in het verleden. Dus deze kreeft is goed bezig. Deze vismensen is goed bezig. En ik zie some sort of a positive new start voor vismensen. Omdat wat jullie kreeft heeft gedaan, tekent deze persoon de rechter gaat staan en zegt nee. Deze persoon krijgt een new start. Dus het is een zeer positief. Waar zit je geld? De geld is in de huis van de waterman. Dat is de energie van de 11 house. Waar zit je geld? De geld is in het huis van Jupiter. Jupiter is de planeet van geluk. Maar het is een situatie waar een onderzoek levert op. Of die gaat recognize wat een ram. Als je bent getrouwd met een ram. Zoals die gaat recognize wat een ram heeft gedaan. En hoe een ram krijgt geld vanuit het buitenland ondervals uit. Oké? Dus, dames en heren. New start, positive voor house, werk. Als je bent op zoek naar house en work, new start. Liefde is in je dagelijkse leven. Heel veel van jullie kunnen gaat uitvinden dat tweelingen hebben nieuwe liefde. Dat kunnen best wel gebeuren. Dames en heren, ik ga het zeggen namaste tot de volgende keer.